Dan over corona gesproken, hè? De besmettingsaantallen die stapelen zich op. Ja, in nog 8 regio's is het aantal coronabesmettingen zo hoog opgelopen dat de situatie nu als zeer ernstig wordt bestempeld. We hebben natuurlijk verschillende klassificeringen voor hoe erg het nu is op dit moment. En dit is het hoogste risiconiveau. Er zijn dus weer 8 regio's bijgekomen. En dat gaat om Kennemerland, Gooi- en Vechtstreek, Midden- en West-Brabant, Brabant-Noord, Gelderland-Midden, Gelderland-Zuid, Twente en Limburg-Noord. Ja, een hele lijst. Eerder hadden ook andere regio's dat stempel al. Alleen in Zeeland en in Zuid-Limburg, daar blijft de situatie zorgelijk. Daar valt het dus mee. Dat is het op 1 na laagste risiconiveau. Maar geen enkele risico heeft meer enkele regio heeft meer het laagste risiconiveau. En dat risiconiveau is zorgelijk. Maar dat is het dus nergens meer. Nee. En het is dus een hele zorgelijke situatie toch. Maar ik moest je even lachen bij die enorme opsomming. Want het is gewoon heel Nederland. Friesland-Oost ontbrak nog en Drenthe-Noord. Maar voor dit klinkt naar heel Nederland. Ik dacht, er komt de vraag, welke regio hebben die? Zeggen A, B, C. Een soort bingo, maar het is geen leuke bingo. Nee, het is natuurlijk een hele serieuze zaak. Wat merken jullie er zelf van in je eigen omgeving? Misschien Gerlof Leistra, aan die toename van besmettingen. Ziet u dat ook bij uw eigen vrienden, familie? Nou, mijn moeder die zit in een verpleeghuis al 15 jaar. En daar merk je het natuurlijk. Mm-hmm. Maar je merkt het ook hier, dat je met een mondkapje op naar binnen moet. En mijn vrouw zit in de zorg. Nou, die heeft er ook mee te maken met cliënten. Dus je merkt het aan alle kanten. Ja, zie je ook echt meer besmettingen, Mark? Ja, mijn twee zoons, die zijn natuurlijk, die zijn keurige jongens hoor. Maar die vertellen wel op school, nou die heeft het en die heeft het. De namen worden uitgewisseld, dus de besmettingen. Ja, iedereen, je kent wel. Inmiddels kennen we allemaal wel iemand. 20 of 30 mensen die het gehad hebben, ja. Ja, absoluut.